GS1 Nederland heeft een oplossing om goederen sneller door de keten te krijgen. Met een SSCC-code krijgt iedere logistieke eenheid een wereldwijd uniek 18-cijferig nummer. Deze code staat op een GS1-label, ook wel pallet-label genoemd, en identificeert automatisch de inhoud van het pallet of andere verzendeenheid. Deze code staat ook in het elektronische GS1-verzendbericht. De leverende partij laat hiermee via EDI weten welk product wanneer aankomt in het distributiecentrum van de retailer en van wie het afkomstig is en door welk bedrijf deze geleverd wordt. Het proces ziet er als volgt uit. De bestelling van de retailer komt binnen bij de leverancier of logistiek dienstverlener. Deze verzamelt vervolgens de order en maakt deze verzend klaar voor het leveren aan het distributiecentrum van de retailer. Op elk pallet wordt het GS1-label geplakt met een unieke SSCC-code. De leverancier of logistiek dienstverlener stuurt een GS1-verzendbericht op het moment dat de deuren van de vrachtauto gesloten zijn naar de retailer. In het bericht staat de SSCC-code en de inhoud van het pallet vermeld, zoals het artikel, het aantal, een houdbaarheidsdatum, batchnummer en emballage. Ook staat hierin wanneer er geleverd wordt. De informatiestroom klopt dus één op één met de goederenstroom. Als de goederen in het distributiecentrum aankomen, hoeft de retailer alleen de code op het GS1-label van de pallets te scannen. Automatisch wordt er een link gelegd naar het ontvangen verzendbericht waarin de inhoud van het pallet staat vermeld. De geleverde goederen worden per pallet gecontroleerd en meteen ingeboekt. Het is direct bekend wat geleverd is. De voordelen: het versnellen van het goederenontvangstproces, het verkorten van wachttijden van chauffeurs, exact kunnen tracken en tracen waar goederen in de keten zijn, het efficiënt inzetten van materieel waardoor minder chauffeurs nodig zijn en minder kans op fouten door minder menselijke handelingen. Uit marktcijfers blijkt dat we meer dan 80% aan tijd kunnen besparen.